Goedemorgen, het is vandaag zaterdag 19 mei. En het is nu iets van 9:55 's morgens en ik ga beginnen met werken voor school. Ik ben rond 9:15 opgestaan, dan heb ik gegeten, ben ik in de douche geweest, heb ik mijn haar gewassen. Zo kan je het nu wel een beetje zien dat het korter is. Maar dat heb ik dus gedaan en dan ga ik nu beginnen voor school. Ik ga natuurlijk ook even mijn planning laten zien voor vandaag. Het is wel redelijk pittig, maar ik denk dat het moet lukken. Dit kan ik zelfs nog doorstrepen, maar ik ga beginnen met mijn NW te leren en een Frans dialoogje te leren. Dat wil ik heel graag deze voormiddag al af hebben, dus voor het middageten. En dan moet ik ook in mijn boek lezen. En dan ja, moet ik mijn vooronderzoek checken. Dat zou ik hier eens, ja, daar. Mijn vooronderzoek checken, mijn literatuurstudie checken en mijn fotoverslag van de activiteit maken. En ik ga deze avond ook met Marie ergens eten. Nu, daarom heb ik maar tijd tot ongeveer 5:10 deze avond. Maar als ik nu goed begin en goed doorwerk, moet dit allemaal wel lukken. En ik kan, als we niet te laat terug zijn, daarna ook nog in mijn boek lezen. Maar ik wil hem wel heel graag vandaag of morgen uit hebben. Dus ik ga gewoon er nu heel snel aan beginnen, zodat ik sneller klaar ben en dan meer tijd heb om in mijn boek te werken. Mijn collage is nu helemaal af, dus van de boekbespreking moet ik enkel nog mijn leesvisje schrijven en een reclamespotje, zo'n reclame. Mondeling reclame maken voor mijn boek bedenken, maar dat is iets voor later. Ik ga nu beginnen met NW te leren. Dezelfde dag. En dan krijgen wij vragen over een tekst. En die tekst hebben we al gekregen. Want ja, we moeten wel weten wat er in die tekst staat. En onze leerkracht zei, lees die anders al eens als je tijd hebt. En ik ben al klaar met NW en Frans. Dus dat is eigenlijk alles wat ik in de voormiddag wil doen. En het is nu 11:45 nog maar. Dus ik ga nu die tekst al eens lezen. Dan heb ik dat eigenlijk ook al eens gedaan. En dan ga ik daarna denk ik nog wat mijn boek lezen, zodat ik deze namiddag, heel de namiddag, GB kan doen. Dat mag. Marie. We zijn nu ergens tussen de velden. Kijk, er zijn allemaal velden. Riviertje. Ja, niet lachen. En we zijn foto's aan het maken. Maar we deden een poging met bloemen, maar dat lukte niet echt. Hier is het eigenlijk, Marie, eigenlijk is het hier ook nog mooie belichting. We zijn daar net gaan eten. Ik heb veel te veel gegeten eigenlijk. Kijk, zo is het nog mooi. Oh, ja. Oké, ik ga foto's maken. Wat woudje? Hier, een bloemetje. Zo, een bruidsmeisje zo. Strike pose. Nee. Al lelijk. Leg eens. Naar de camera kijken. Zou dat mooi zijn? Ga, joh, trek dan op. Neem maar een foto. Ik ga een foto trekken, hè. Wacht. Biet, mijn schoenen naar de botten. Ja, zitten? Ja. Kijk.
Ja. Nee, dat maakt... Je zei niet aan het trekken. Zet dat af. Kunt je inzoomen? Nee, ja, stop. Zet dat af. Zet dat af. Dit is de geboorte van Marie op YouTube. Want ze is nog nooit op YouTube geweest en ze is er trots op. Wacht, hè. Maar je ziet die banaan lopen. Marie! Maar je ziet die banaan niet. Het is te donker. Resultaat van de dag. Wat hebben we gedaan? Wat hebben we geleerd vandaag? Nee, we hebben echt super lekker gegeten daar straks. Ik heb steppengras met kip gegeten. En oh, dat was echt super lekker. En chocomousse. Nee, ik heb een ijsje gegeten. Ik heb zoveel gegeten. Voelt je dat ook nog altijd? Ja. Oh, hoe laat is dat? Oeh, het is al 9:15. Ja. En het is nog licht. Oh, oké. Okay. Nu moeten we nog een wandelingetje naar huis, dat is goed. Dan branden we onze calorietjes er terug af. Nee, maar ik moet wel heel dringend pipi doen. Pipi doen? En moet je bij mij pipi doen? Ik heb dorst. Nee, ja, ik heb ook wel dorst. Ja. En we hebben eigenlijk echt, sorry, maar we hebben echt gewoon foto's gemaakt vandaag. Mooi, hè? Oh, maar waarom zijn we weer niet scherp? Kijk, hè? Dus Marie, bij deze camera wil nooit focussen. Ja, maar ik heb het juist gezien. Heb je het juist gezien? Ja! Verdomme! En nu moet ik dat er ook nog inzetten ook nog. Maar ja, sowieso. Dat is wel grappig. Hallo daar, het is vandaag zondag en het is nu 8. Heel exact is het 11:40 middags, as you can see. En ik heb net mijn tweede deel van natuurwetenschap geleerd. Ik heb daarvoor nog niet gevlogd. Dus ik kan al iets afstrepen, namelijk dit. Dit kan ik al afstrepen, want ik heb ook de rest herhaald. Daar moet een N tussen. En dan moet ik mijn Engelse dia's doen. Dan moet ik een Nederlands boek uitlezen. Dan kan ik vers maken, fotoverslag, dialoogje. Dus nu heb ik dit gedaan, nu ga ik dat doen en dan dat. Dan is het hopelijk eten en dan is dit voor in de namiddag. Ik zie hier een beetje bezweet. Ik heb het nog wel tamelijk warm op dit moment. En ik zie ook een beetje rood. En ik heb geen bril op. Want ik heb net trampoline gesprongen. En een beetje met mijn broer spuiten. Ja, gespeeld zo wat. Mijn boek is uit. Mijn boek is dus uit. Ik heb hem eindelijk uitgelezen. Dus dat kan ik ook weer van mijn planner schrappen. En het heeft een raar einde, zou ik maar zeggen. Het is niet het einde dat ik verwacht had. Ik zal het zo zeggen. Het is zo meer... Ja, ik dacht dat het zo het standaard einde zou hebben. Maar het heeft toch een beetje een ander einde. En het is niet dat ik zo helemaal gemindblown ben. En echt van wow, wat een einde. Maar gewoon, het was anders dan ik dacht dat het zou eindigen. Maar ik ben er niet helemaal van aangedaan of zo. Ik ben wel blij dat het heel, helemaal uit is nu. Want dan kan ik morgen nog zo mijn leesvisje invullen. Ik weet ook niet wanneer ik dat gepland had. Ja, ik denk dat ik dat morgen ga doen. Of, wat voelde ik hier net? Of misschien vandaag nog. Dat ga ik nog een beetje zien. Maar ik ga nu al beginnen. Het is nu 5:40. We hebben ook al avond gegeten. Ik ga nu beginnen aan mijn officiële versie van mijn GP. Dus mijn uiteindelijke versie. Definitieve versies. En ik ga jullie daar nog wel op de hoogte van houden. Het is maandag 21 mei en het is nu 9:45. En ik ga weer beginnen met studeren. Vandaag is het wel voor jou anders. Ik heb ook lenzen in. Ik heb al 5 dagen dezelfde t-shirt aan. But I don't care.
Ja. Ik heb dus geen bril op, omdat... Ja, ik vind een bril tegenwoordig echt lastig. Dus ik dacht, ik doe eens even lens in voor mijn eigen Mac. Dus ik heb gewoon daar een lens in gedaan. En ik ga ook even laten zien wat ik vandaag allemaal ga doen voor school. Ik ga eerst nog een paar dingen aanvullen, want ik moet nog een paar dingen meer doen. En dan ga ik het aan jullie laten zien. Dat vergeet ik even te zeggen. Het is vandaag maandag, maar ik heb dus geen school, want het is vandaag Pinkstermaandag. Dus hoeven we niet naar school. Lekker gemakkelijk. Oké, wat moet ik nog extra doen? Nederlands. De leesfiche. Fiche. Oh nee, wat moet ik nu nog doen? Doe maar. Ah ja. Ik ga vandaag een vlog bewerken. Dus als ik 3 dingen gedaan heb van mijn lijstje, dan mag ik mijn vlog bewerken van mezelf. Dan kan ik in het Nederlands leesfiche. Ja, ik moet... Ah ja, ik weet het weer. Drukke dag vandaag. Ik moet als eerste ik ga het echt legit in volgorde doen. Dus ik ga eerst, alhoewel ja, nee, niet helemaal. Ik ga eerst een weer halen. Dan ga ik mijn Franse dialoogjes herhalen. En dan ga ik leren voor een test geschiedenis die ik op vrijdag heb. Maar ik weet van mezelf dat als ik dat hier en hier pas leer, dat dat dan minder goed in mijn hoofd zit. Dus daarom ga ik het toch hier al eens heel goed doorlezen en een paar keer en ook al wat dingen van opsteken. Dan ga ik, gaat het waarschijnlijk na middag zijn, dus ga ik beginnen aan mijn vlog te bewerken. Dus dan kan ik dat doen tot na het eten en dan na het eten nog even afronden. En dan ga ik mijn Nederlandse leesvisje invullen, nog de schetsen uit mijn didactisch model halen, uiteindelijk een versie verder maken en mijn creatieve juryvoorstelling nog doen. Dus dat is het voor vandaag. Het lijkt heel veel, maar ik denk dat het al bij al nog gaat meevallen. We drinken elke morgen verse gepresste appelsiensap. En normaal drink ik dat tijdens de pauze, maar mijn broer komt daar net brengen. Mm. Dat is gemakkelijk. Jullie zien mij niet. Natuurwetenschappen is herhaald en het is nu zo laat. Dus het is 10:55. En er is nog iets bijgekomen. Ik moet nog voor SW dingen afprinten. Maar dat is niet veel. Dus dat is ook niet echt veel werk. Nu ga ik mijn Franse dialoogjes herhalen. Nog een boek lezen. Dus mijn boek van Nikki French. Dit boek is uit. Want dit moest ik lezen voor een boekbespreking. En ik heb gemerkt dat ik dat eigenlijk wel gezellig vind. En vooral ook s'avonds. Ik word er echt rustig van. En zo tijdens dat blokken. Zo even pauze en dan zo wat lezen. Dat is echt goede ontspanning. Dus ik heb nog een boek van Nikki French genomen. Blauwe Maandag. Dat is het eerste boek van die serie. Die hebben zo een serie van dat op elkaar volgt van 8 boeken. En dit is het eerste boek en wij hadden dat. Dus ik zei net zo tegen mama, ja, hebben wij alsnog leuke boeken? En dan zo kwamen we erop. Dus ik ga nu beneden in de hof. Naar beneden, ik ga in de hof zitten denk ik. En dan ga ik een appel eten en terwijl in het nieuwe boek beginnen. Het is 10:55 s'avonds. En ik ben nog de hele avond buiten geweest en ik heb nog op de trampoline gesprongen. Ik heb met mijn broers gespeeld en ik ben nu kleren aan het pakken voor morgen. Ik weet totaal niet wat verweerd gaat zijn eigenlijk. Ik heb ook echt geen flauw benul van wat ik wil aan doen. Want het wordt wel warm volgens mij, maar... Ik heb geen zin in een kleedje.
Even kijken. Nee, ik ga het gewoon met een broek en een blouse houden. Ja. Ja, dat ga ik doen. Voor nu, slaap wel. En misschien komt er nog een stukje dat ik de vlog afsluit of anders nog een ander stukje. Maar in ieder geval, slaap wel.